Wat als jij moest kiezen tussen doof of blind? Wat zou jij dan kiezen? Ik kan toch helemaal niet kiezen? Of ik vind het veel te moeilijk om tussen die twee dingen te kiezen. Dat is toch veel te groot? Ik kan ook niet kiezen. Alleen niet omdat ik niet weet wat ik erger zou vinden, niet kunnen horen of niet kunnen zien. Ik kan niet kiezen omdat ik geen keuze heb. Ik word doof en blind. Mijn broer en ik hebben Usher-syndroom type 2A. Er zijn heel veel varianten van Usher. Onze variant is dat wij dus zeer slechthorend geboren zijn. En vanaf puberleeftijd nachtblind geworden zijn. En op dit moment kijk ik voor een koker van 10, 20 graden heb ik laatst horen gekregen. En de verwachting is dat het over een aantal jaar, 5 jaar, 10 jaar, dat weten we niet precies. Ja, die koker zo klein is als een rietje. Dat het uiteindelijk echt helemaal niets meer zien. Ja, dat besef kwam natuurlijk wel heel snel. Maar ik denk wel dat mama de eerste was die dat toen zei van... Ja, Mark, maar begrijp je? Shit, dit betekent ook voor Joyce iets. Ik zei, oh ja, shit, natuurlijk. Ja, allebei slechthorend, allebei nachtblind. Ja, we hadden precies hetzelfde... Overdag slechtziend, ja. Ja, en een erfelijke aandoening, dus dat kon niet missen. Ja, dat was eigenlijk ook waarom ik ook toen en vooral ook, mama ook wel het besef al had van... Ja, maar dit moeten we misschien nu nog even niet aan Joyce vertellen. Want dit kon ik niet aan jou vertellen nog. Het was nog zo heftig en dat vond ik sowieso goed ook. Ik dacht van, ik wil eerst ook even zelf laten bezinken en ook... nog ook die second opinion zeg maar, van die arts in Rotterdam afwachten. Het was gewoon nog niet de tijd om het aan jou te vertellen. Je had natuurlijk zelf ook nog best wel dingen waar je mee bezig was en nog aan het vechten was. Ik had een zware burn-out gewoon. Ja, je was helemaal niet en jullie wilden die doen. tijd pakken om een soort van hoopvoller toekomstbeeld aan mij te kunnen vertellen ook. Ik had op mijn 15 een hele zware burn-out. Ik was zo verschrikkelijk moe. Niet wetende dat dat zo'n impact had. Het slechthorend zijn en het slechtziend zijn. Dat ik niets anders kon dan in mijn bed liggen en huilen. Ik was ook gewoon heel depressief eigenlijk van de vermoeidheid. Het voelen dat je niet mee kan komen. Alles kostte zoveel moeite. Ja, ik weet nog heel goed dat op een gegeven moment ik begon te huilen en ik kon niet meer stoppen. En toen dagenlang in mijn bed gelegen. Ik was weer redelijk bijgekomen. We waren net terug van vakantie. En ik voelde me best wel weer goed. En het was zomervakantie. En ik was eigenlijk altijd de hort op. Dat is ook gewoon wie ik ben. Hè? Altijd op pad. Leuke dingen doen. Dus mijn ouders hadden zoiets van... Ja, we moeten Joyce met een of ander excuus thuis zien te houden. Want anders is zij natuurlijk weg. En dan kunnen we het nooit vertellen. En het was ook altijd zoete inval bij ons thuis vroeger. Dus toen op een gegeven moment, ik heb een supergoeie band met mijn broer. En we gingen wel eens winkelen. Dus hij wist, als ik met Joyce wil winkelen, dan hou ik haar wel helemaal voor mij alleen. Dus van joh, wil jij maandag met mij winkelen? En dan gaan we, 's middags als de winkels open zijn, gaan we naar de lunch, gaan we naar de stad. En we hadden geluncht. En achteraf heb ik toen wel een spanning gevoeld. Maar... dit zie je niet aankomen. En ik was me helemaal aan het klaarmaken in de badkamer en naar beneden. En ik denk, geïrriteerd naar mijn broer. Jezus, schiet nou eens op. Dat je schoenen aan. Ik wil gaan, weet je wel. Die winkels gaan zo open. En toen zei mijn moeder, ja, maar je gaat helemaal niet naar de stad. En we moeten even met je praten. En ik word nu wel emotioneel. Neem je tijd. Ja, en toen...
En toen vertelde ze eigenlijk wat er de afgelopen maanden was gebeurd. En dat bij mijn broer een diagnose was gesteld van het Usher-syndroom. Het was zo'n bizar moment. Je snapt totaal niet wat er aan de hand is. Ik dacht echt, dit is een grap. En toen ik naar mijn ouders keek, had ik wel door dat het geen grap was. Hoe lang heb je dit syndroom al? Je wordt ermee geboren. Het is een erfelijke ziekte. Bij RTL Late Night Ja. zat Joyce en die vertelde haar verhalen over Usher. En het openbaart zich vanaf de geboorte. Weet je dan of je slechthorend bent. En vanaf de puberteit word je nachtblind. In mijn geval, in mijn type. Toen zijn wij gaan googlen en dachten, nachtblind, slechthorend. Eigenlijk alles klopte. En dat hebben we nog eventjes voor onszelf, zijn we dat aan het verwerken gegaan in die week. En toen kregen we een appje van haar juffrouw, die kennen we vrij goed. En die zei, ik durf het eigenlijk gewoon niet te vragen of te zeggen, maar hebben jullie RTL Late Night gezien? Dat was zo'n vraag en die hebben we meteen gebeld. En die zat eigenlijk zelf in tranen en zei, dit is gewoon Nicky. En in eerste instantie wordt dat niet in die mate erkend. Hè? Want je gaat ook aan jezelf twijfelen van, ligt het aan mij? Hè? Stel ik me aan? De derde onderzoek pas, dat wij echt zeiden, er moet iets aan de hand zijn. Omdat de juf inderdaad in de klas ook zegt, de tv moest elke keer harder. En bijna een beetje knorrig zei die man toen van, dan laat ze maar een keer hoorapparaatjes proberen. En die kreeg ze toen op test, toen mochten ze in. En we reden naar huis, dat vergeet ik nooit meer. En ze zat achter in de auto. Toen begon ze mee te zingen. En ik ging ze zingen en dat had ze nog nooit gedaan. En zei, waarom ben je zo vrolijk, schat? Nou, zei ze, ik wist helemaal niet dat we hier achter in de auto ook geluid hadden. Ik hoor in één keer gewoon het liedje. Ja, toen rolden wel de tranen over mijn wangen toen ze achterin begon te zingen. Dat was echt, dat is zo mooi. Nou, toen wisten wij van, dit is toch wel serieus geweest. Dit is niet zomaar een kleine gehoorafwijking. En ze heeft ze ook nooit meer uitgedaan. Ze gingen toen mee naar bed, 's nachts. Dus we hebben ze echt uit de oortjes moeten halen de eerste keer. En nog steeds. Het zit bijna vast. In het begin heb ik ook mensen gehad die het gewoon echt niet begrijpen. En vooral op school merkte ik dat. Kijk, mensen die gingen vaak lachen als ik ergens over struikelde. Bijvoorbeeld, en dat vind ik dan heel vervelend. En op een gegeven moment dacht ik van, weet je, als ik mijn verhaal niet vertel, dan gaan ze het ook niet begrijpen. Ze wisten niet dat ik het echt niet zag. Dus het gaf me wel een nagevoel, omdat het gewoon, je kunt er niks aan doen. En je ziet het niet en je schaamt je er een beetje voor. En als mensen dan ook nog eens gaan lachen, dan dat vind ik gewoon niet fijn dan. Alleen toen op een gegeven moment ben ik wel gaan beseffen dat ik ook zelf iets eraan moet doen als ik wil dat het wegging. Ja, ik weet niet. Ik kan er gewoon veel beter mee communiceren, omdat het gewoon veel minder ingewikkeld is. En ze begrijpen je of ze begrijpen je niet. En ik heb het idee dat dieren veroordelen me ook niet. Dus dan heb ik gewoon het idee als ik een keer dus struikel over iets, dieren kunnen niet lachen. Uiteindelijk lijkt het mij wel gaaf, maar als dat gaat lukken, om gewoon op de Paralympische of de Olympische Spelen een keer mee te mogen rijden. Maar dat is wel een grote droom waarvan ik niet weet of die uit gaat komen. Maar het zou wel mijn grootste droom zijn, om gewoon op de Paralympische Spelen te rijden. Maar ik zag gewoon bijvoorbeeld mijn vriendinnetjes met koopavond naar huis fietsen 's avonds. En ik moest echt turen op die achterlichtjes van de fietsen. En ik haalde hun tempo, kon ik gewoon niet bijhouden. En dat waren wel echt de eerste tekenen dat ik dacht van, er is wel iets aan de hand. En rond mijn 15e zo'n beetje begon het ook wel dat mijn zicht overdag
slechter werd. En dan deelde ik daar eigenlijk mijn verhaal over mijn leven met het Usher-syndroom en toen werd dat dan. En daar kreeg ik zo waanzinnig veel reacties op. Ja, je hebt een verhaal en je kan het nog vertellen ook. Daar moet je eens wat mee gaan doen. Ja, dat spreken, dat lonkte toch ook wel. En ik dacht, ja, als dat kan, dan kan ik iets moois doen met mijn verhaal. Usher zal nooit iets zijn waar ik blij mee ben. Maar als ik er dan iets goeds mee kan doen, dan zou dat voor mij wel heel mooi zijn. Ja, hoe dat ze in het leven staat en hoe dat ze natuurlijk haar leven opgepakt heeft vanuit een diagnose van je kunt eigenlijk niks meer en je bent afgekeurd. Tot ik heb een eigen bedrijf en ik ga andere mensen inspireren met hoe het is zeg maar, om te veranderen en dan daar nog het positieve uit te halen. Ik vond het in het begin heel ongemakkelijk en eigenlijk nog steeds. Want ook ik heb nog steeds mijn struggles, mijn slechte dagen, mijn angsten, mijn onzekerheden, mijn verdriet. Maar inmiddels zie ik dat wel als een missie om het eerlijke verhaal te delen. Want doordat ik steeds weer een stukje van mijn zicht en mijn gehoor verlies, leef ik in een continu veranderproces. Maar met de keuze, hoe ga ik hiermee om? Laat ik mij leiden door angst? Wacht ik tot een ander of de noodzaak voor mij beslist? Of neem ik zelf de leiding en initiatief over mijn eigen toekomst? En dat laatste heb ik gedaan. En dat is echt niet altijd even makkelijk. Ik kom hier echt niet alleen maar een heel mooi verhaal vertellen. Maar ik heb wel altijd manieren weten te vinden om te kunnen blijven participeren in de maatschappij. En om de dingen te kunnen doen zoals ik dat wil. Wij kunnen allemaal wel zeggen dat je vanuit het positieve moet kijken. En dat je moet kijken naar de dingen die je wel kan doen. Maar ik denk dat het zo belangrijk is dat je dat ook hoort van mensen die exact hetzelfde hebben als jij. Een hele unieke afwijking. Maar dat zij hetzelfde tegen je zeggen en heel goed in het leven staan. Ik denk dat dat het beste voorbeeld is. Wat wij haar op die manier niet kunnen geven. Hey, hallo. Kijk. Oh, jij bent ook erbij. Nee. Nee. Cozy Goppie. Dat is Joyce. Die zijn echt mooi, hè? Voordat jullie roze in huis hadden. Dus... Ja, heel veel. Geen oranje, alleen maar oranje. Kom maar, neem jij Koppie even mee? Koppie, kom. Kom, kom maar. Op Joyce, nog een drempel. We hebben alles van met drempels gelegd. Nicky zo lastig mogelijk. Nee, juist niet. Kijk daar. Als je... Ja, dat dacht We ik hebben al. geprobeerd alle drempels eruit te halen. Ja, in het huis zijn alle drempels weg, maar... Alleen daar ging het niet. Dus ik denk dat het ook heel belangrijk is dat je, dat je altijd iemand hebt die je vertrouwt. Anders ging ik niet, maar goed, wel ik altijd wel. En dat diegene heel goed weet wat wel en niet kan. Wanneer weet je eigenlijk of je iemand kan vertrouwen daarin? Als iemand aanbiedt, wat heb je nodig, wat kan ik voor je doen, dan weet je wel dat je diegene kan vertrouwen. Dat voel je denk ik gewoon aan. En ik denk dat het jouw taak is om een manier te vinden dat je het aan mensen kan vertellen. Dat zij bereid zijn om jou te helpen. Ik heb echt nog nooit iemand mee gezegd, nee hoor, ik wil echt niet dat je me aan vasthoudt. Het gebeurt niet. Nee, en tijdens mijn studie zei ik nooit over Usher, maar zei ik gewoon, ik ben nachtblind. En echt heel erg. Dus weet je, wil je dat ik ergens hier op een stoepje afval, dan moet je me vooral niet vasthouden. En dat was vaak eigenlijk al wel genoeg. Dus ik denk, wij leren al heel jong eigenlijk om hulp te vragen. Ja. Ik heb ook mensen dat ik dacht dat het echt kon, maar dat ik dan vaak genoeg heb gehad dat het gewoon echt misging en dat ik gewoon alleen stond. Ja, het is een voordeel dat je aan ons eigenlijk niet zo heel veel ziet. Nee. Dus mensen maar ook een nadeel soms. En dat is soms een nadeel, want daardoor vergeten mensen het. En dus ik heb op een gegeven moment echt gewoon moeten leren om echt van, oké, nu zie ik het niet meer, stilstaan. Help, ik zie het niet, weet je wel, wie kan mij helpen? Maar dat vond ik echt wel een enorme stap. Dus ik denk ook niet dat je van jezelf moet verwachten dat je van de een op de andere dag dat kan. En op die leeftijd is het lastiger. Volwassenen zijn veel beter in staat om zich in een ander te verplaatsen en daarin te helpen. Maar in jouw leeftijd herken ik ook wel, iedereen is nog veel meer met zichzelf bezig. En dat is niet
een veroordelend iets, maar dat is gewoon zo. En ik zeg dan altijd maar gewoon, ja, weet je wel, vraag maar. Kom maar door met je vragen. Als ik het echt niet wil beantwoorden, dan hoor je het wel. Maar dat Nee, ik vind vragen vind ik ook niet erg. Kijk, je mag mij vragen wat je wil, iedereen. Ja. Maar zelf iets ervan zeggen of beginnen, dat doe ik nog niet. Nee, dat snap ik. Want dan ben je toch weer anders. Ja. Van de rest. Ja. Nou, wat ik heel mooi bij jou vind om te zien, is dat je zo'n passie voor iets hebt en dat je heel snel switcht wat je ermee wil bereiken. Ik zou echt willen dat ik dat had als uw leeftijd. Ja, je luistert naar het beste van de 538 ochtendshow. Een hele goede morgen. Tijd voor het nieuws van 11 uur. Mijn rit zit vast. Ja, dan moet je even je rits open doen. Ja, moet je het even uitknippen? Ja. Ben je stil? Mama, gaat ik ook? Nee. Nee? Ja. Ja, met Martijn hebben wij natuurlijk wel de gelegenheid gehad om bewuste keuze te maken. Durven we het aan of niet? Ons kind kan Usher krijgen. En toen wist ik ook al wel direct, ik heb gewoon een heel mooi leven. Ik ben blij dat ik er ben. Als ik nee zou zeggen tegen de mogelijkheid van een kind met Usher, zou ik eigenlijk nee zeggen tegen mijn eigen leven. En nee, zo ervaar ik dat helemaal niet. Je hebt stracciatella-taart, Lieke. Die kan Lieke heel goed maken. En dan? Ik moet even de deeg erin doen, toch? 1 2/3 deel van het deeg. En de rest van het spiegel. Ja, je doet de bodem en de zijkant en dan hou je een beetje open en dan ga je de bovenkant mee maken. Maar dat doen we straks. Ja? En dan vul de vorm met de appel en gewoon erop dit aan. En dan... Hoe lang moet je in de oven? 60 tot 75. Ik leg het door, hè. Ja, en voor mij al heel erg, want ik heb 2. 1. Gaat op nu. Dat denk jij. Nee, weet je wel zeker. 11. 12. Goed zo, Lois. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ik heb nog eens 1 skibbelkaart gehad. En ik weet nog dat ik net was afgestudeerd. Ik had mijn diploma-uitreiking en ik zat op de verjaardag van mijn zwager. En ik keek echt zo om me heen en toen dacht ik, ja, waarom niet? Martijn is 12 jaar ouder, die was er al lang aan toe. Maar ik wilde eerst mijn opleiding afmaken. En toen dacht ik, ja, weet je, we kunnen 1000 redenen bedenken waarom het niet handig is. We wonen nog heel klein, ik heb nog helemaal niet die carrière-ladder beklommen zoals ik dat wilde. Ja, weet je, ik zie nu nog best goed. En ik kan nu heel goed nog zorgen voor een kindje wat nog zo intensieve zorg nodig heeft. Ja, dat was volgens de enige reden die alle bezwaren eigenlijk van tafel veegde. En na een half jaar was ik ook zwanger. Ja, maar jullie hebben sowieso wel 1 skibbelkaart in het spel, hoor. Maar ik heb Je mag, Liek. Nou, kom op. Laat zien wat je kan. Ja. 0 skibbelkaarten, geweldig. In 1? Nee. Jongen. Ik heb natuurlijk ook wel eens dat ik wakker word en dan al zo moe ben, omdat ik gewoon de rekening van de afgelopen dagen in mijn lijf heb zitten. Maar er zit altijd wel iets in mij, ja, ik moet nieuw voor mij weer zorgen. Weet je. Dat gaat altijd door en dat dwingt me ook om op te staan en om door te gaan. En in mijn werk is dat net zo goed. En daar haal ik zoveel positieve energie uit. Dat dat altijd voor mij wel een stimulans is om door te gaan. Nee, dat was nog van mij. Dat was Sinterklaas. Dat was ik. Ja, misschien niet naar het luisteren. Ik wil even kijken zo. Nikki is nu 15 jaar en Nikki heeft Usher type 3. Dus dat, voor zover ik weet, volgens mij de meeste zeldzaam van Usher. Ja. En eigenlijk wel bijna goedhorend geboren. En toen ze 8, 9 was, hoortoestellen gekregen.
En toen ze mij hadden gezien bij RTL Late Night, viel het kwartje dat Mickey waarschijnlijk ook Usher heeft. Maar daar is ook nachtblind zo. Ja, ik ben een beetje haar voorland. Dus ja, ik vond het best wel een verantwoordelijkheid om daarheen te gaan. Ik weet nog, toen wij natuurlijk op zoek waren naar lotgenoten, zoek je houvast in mensen die verder zijn in het ziekteproces dan jij. En ik wist nu dat er op die manier naar mij gekeken zou worden. Dus ik vond dat wel spannend. Dat ik denk, ik wil... Verantwoording, ja. Ja, ik wil haar wel een halfvol beeld laten zien, zeg maar. Maar ook weer niet alleen maar wegbagatelliseren dat het allemaal niet zo erg is. Dus dat vind ik altijd een lastig iets om te komen brengen eigenlijk. Ja, want hoe kijken jullie nu naar de toekomst? Ja, nou ja. Een beetje hoopvol, hè? Ja. Nou, het fijn is dat we gewoon via Joyce, die zo dicht bij de stichting en daar ook heel veel informatie krijgt vanaf, zeg maar, uit de eerste hand van wat aan de medische kant gebeurt. Ja, dat je dat toch wel af en toe weer eens een positief bericht krijgt. Dan denk je van, lekker. We hebben altijd ook geprobeerd om ze zoveel mogelijk te steunen als dat nodig was. Maar ze redden zich gelukkig allemaal prima. Dus, We hebben wel gezegd van, als er iets komt wat zou kunnen helpen. En als dat voor allebei 1 ton of 1,5 ton moet kosten. Dan verkopen we ons huis, gaan we in een flatje en zorgen we dat het voor elkaar komt. Ik zeg wel eens dat ik mijn ziekte zie als een soort gevangenis. Ik zit in die gevangenis en ik wil van alles, maar die tralies om mij heen beperken mij daarin. Maar ik weet ook wel dat het aan mij is, mijn mindset, hoe ik daarmee omga. Ik kan die ziekte niet veranderen. Wel hoe ik ermee omga. Dan heb ik het ook heel veel over in mijn lezingen. En ik ben een metafoor van een gevangenis gaan gebruiken omdat ik zo zie, het is aan mij om die ruimte tussen die tralies te blijven zien. Hoe klein dat spleetje misschien soms ook is. Op de vraag wat je zou kiezen tussen doof en tussen blind, die kreeg ik heel vaak natuurlijk ook teruggesteld. En dan zei ik heel stellig, nou, als ik mijn zicht maar heb, dan red ik me wel. En ik kom er steeds meer achter dat dat antwoord niet meer zo makkelijk is. Want als je echt niet meer kunt horen, kun je ook niet deelnemen aan gesprekken tussen mensen. We leven in een horende en ziende maatschappij. En als je dan niet meer deel kunt nemen aan gesprekken, denk ik dat je heel erg geïsoleerd van de maatschappij gaat leven. Want niet iedereen zal zo gemakkelijk gebarentaal voor je gaan leren. Dus mijn angst is, misschien wordt je wereld nog wel kleiner als je juist niet meer kunt horen.